Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En na de reclame praten we met Remco Bicentini, die naar zijn gevoel onverwacht moest vertrekken als bondscoach van Curaçao. Daarover dadelijk meer, maar eerst het belangrijkste nieuws. Duidelijke regels voor KPC. De rechter heeft gisteren bepaald dat er duidelijke regels moeten zijn voor KPC. Er is een vonnis uitgesproken over een zaak waarbij een agent naar de rechter was gestapt. Hij was door zijn chef bij de politiedienst van Barber benoemd tot plaatsvervanger. De toenmalige minister van Justitie in 2020 was het daar niet mee eens, dus stapte de man naar de rechter. En de rechtbank heeft bepaald dat het beleid waarbij een chef een plaatsvervanger aanwijst niet rechtsgeldig is, moet stoppen dus. Het is wel een beleid dat wordt aangegeven in het inrichtingsplan van het Korps Politie Curaçao. Dus de rechter heeft begrip voor het feit dat het een gebruik is, maar het werkt niet zoals het zou moeten. Dus er is geen volledige juridische basis voor het aanwijzen van een chef voor zijn plaatsvervanger. Dus dat beleid moet stoppen, aldus de rechtbank. Grote operatie tegen witwassen. Gisteren vond er een grote operatie tegen witwassen plaats. We weten niet precies alle ins en outs van de zaak. Maar wel duidelijk is dat de RST samen met een divisie die zich bezighoudt met de bestrijding van georganiseerde criminaliteit naar een bedrijf aan de Jan Noorduinweg ging. Het gaat om Mekar Prepaid Cards. Daar zijn allemaal spullen in beslag genomen. Er is ook een inval geweest bij meubelzaak Carina aan dezelfde Jan Noorduinweg en bij een huis in Sun Valley. Er zijn veel dozen in beslag genomen en de politie sluit meerdere arrestaties niet en meerdere onderzoeken niet uit. Het is weer heel erg warm vandaag. Gisteren hadden we code geel, dat is door de meteorologische dienst van Curaçao aangegeven. Het werd 35 graden. Voor vandaag staan 34 graden op het programma en de komende dagen tot en met zondag 33. Maar er is een hele warme wind en dat zorgt voor een heel warm gevoel op Curaçao. Er is dus geen code geel, maar de omstandigheden zijn min of meer hetzelfde. Het is drukkend warm en iedereen die zaken buiten de deur moet doen, moet daar rekening mee houden. Drink voldoende en zorg ervoor dat je niet te lang in de zon staat. De zorgen over Venezuela zijn niet weg. Dat is de conclusie van een antwoord van de minister van Buitenlandse Zaken Wopke Hoekstra aan het Nederlandse parlement. Die had vragen gesteld over Venezuela, omdat Nederland enkele jaren geleden heeft gezegd dat ze oppositieleider Juan Guaidó als vertegenwoordiger van Venezuela erkende. Nou, die oppositieregering is sinds begin dit jaar opgeheven. Maar volgens Nederland heeft Venezuela nog steeds geen democratisch verkozen vertegenwoordigers. Er is dus alleen functioneel contact met de regering van Venezuela. Men maakt zich zorgen over de mensenrechten, over de rechtsstaat, over de democratie. En is nog steeds op het standpunt dat de regering van Maduro moet gaan praten met de oppositie om nieuwe eerlijke verkiezingen in Venezuela uit te schrijven. 500 kilo groene paprika in beslag. Het is een opmerkelijk gezicht. Vele dozen vol goed uitziende groene paprika's zijn in beslag genomen. Er is namelijk een verbod op de import. Dit om de eigen landbouwers te beschermen. Mag geen paprika worden geïmporteerd uit het buitenland. Dat gebeurde toch en daarom is bij het bedrijf Botries een hele hoeveelheid paprika in beslag genomen. Die worden uitgedeeld aan organisaties die het weer geven aan mensen die het goed kunnen gebruiken. Maar in ieder geval krijgt het bedrijf dat heeft geïmporteerd een boete. Bushalte Otrobanda opgeknapt. Mooi zicht. Het ministerie van VVRP heeft de bushalte bij Otrobanda, een veel gebruikt, drukke bushalte opgeknapt. Dat betekent dat de bankjes weer gemaakt zijn, de bomen zijn gesnoeid en er een goede bescherming is tegen regen en zon bij de bushalte.
Jacinta Constantia begint aan haar straf. Gisteren is de oud-minister van Volksgezondheid, Jacinta Constantia, daadwerkelijk aan haar straf bij de SDKK begonnen. Vlak voor ze naar binnen ging, liet ze nog aan de pers weten dat zij onschuldig is, dat zij altijd heeft gewerkt voor Curaçao, dat ze weer verder gaat met werken voor Curaçao als ze terug uit de gevangenis komt. Ze gaat nu naar binnen, maar ze komt terug en daarna gaat ze gewoon weer aan de slag voor Curaçao. Aldus Constantia, die aangaf dat het een moeilijke stap waar haar was, maar ze neemt de stap omdat ze natuurlijk niet anders kan. Dit is het belangrijkste nieuws. Even naar de reclame en dan zijn we zo terug. Back to school com KFC, Pizza Hut e Subway. Bota imaginabu, 7 de Augustus, bota hanya yamada. Kuta bisabu, kubota ganadona di back to school package, incluyendo laptop, wifi dongle di Digicel, ku anya di data, bogetinha chance aqui. Compra na KFC e Pizza Hut pa 25 florin of mas. Of na Subway pa 5 florin of mas e llena bodatos nang patras di bobon e deposite de nos back to school raffle box. Pa mas information, Check ons website. Back to School, patrocina pa KFC Pizza Hut. Subway. Itapirama. Dan naar het voetbal. De belangrijkste bijzaak van het leven wordt dat wel genoemd. Remco Bicentini is ontslagen als bondscoach van Curaçao. En dat valt hem heel zwaar. We spraken vanochtend met Bicentini. Die hoorde afgelopen zondag van een deel van het bestuur van de FFK dat ze niet verder met hem willen. Namens de Extra spraken we eerder met Charity Rian, de vicevoorzitter van de FFK. En zij gaf aan dat er overleg was geweest binnen het bestuur. En op basis van het vertoonde spel tegen de laatste verloren wedstrijd tegen Sint Kitts. En sowieso de resultaten van de afgelopen wedstrijden is er besloten om niet verder met Bicentini te gaan. Volgens haar is er nog geen verdere gesprekken met andere nieuwe bondscoaches, maar volgens Bicentini viel het hem rauw op het dak, juist omdat hij een contract voor 4 jaar had getekend met als doel deelname aan het WK in 2026. Daarom spraken we met Bicentini en vroegen hoe het met hem ging. Zeer teleurgesteld en wat dingen aan het verwerken. Had je het zien aankomen? Nee, dat totaal niet. Gewoon om het feit dat we heel goed hebben afgesproken en ik een 4-jarige overeenkomst heb getekend. Met de absolute doelstelling kwalificatie naar het WK 2026. En je zit in een hele beginfase en we zijn aan het opbouwen. En zo moet je het ook zien. En dat gaat met pieken en dalen. En het meetpunt was zeker niet in mijn ogen op dit moment. En en dat is veel te vroeg, denk ik. Ik sprak gisteren met Charity Brian, dat is dan de vicevoorzitter van de FFK. Die legde uit, als je kijkt naar de resultaten en als je kijkt naar de wijze waarop gespeeld is tegen Sint Kitts, dan was dat voor hen onvoldoende reden om met jou door te gaan. Maar dat is aan jou verteld afgelopen zondag. Dat kwam voor jou als een verrassing. Het feit dat zij ontevreden zijn, wist jij dat? Hadden ze dat eerder aan jou doorgegeven? Nou ja, goed, zij kan het natuurlijk zeggen, dat mag ook, maar kijk, als je praat over resultaten, ik ga even terug, het gaat om, een overeenkomst die je hebt voor 4 jaar. Mm-hmm. En je hebt daar een doelstelling mee. En als je de resultaten bekijkt, waar je aan 4 wedstrijden, mijn eerste wedstrijden waren tegen Indonesië. Toen was ik net aangesteld, een paar dagen daarna spelen we in Indonesië oefenwedstrijden, 2. Mm-hmm. Met weliswaar ook geen volwaardige selectie, omdat het oefenwedstrijden waren. Waardoor er 15 spelers niet bij waren die competitieverplichtingen of anders hadden bij een eigen club. Want dan hoef je de spelers niet af te staan. Nou, dat was wel een mooie gelegenheid om nieuwe spelers of jongere spelers mee te nemen en te zien. Nou, die wedstrijden hebben we wel verloren, maar die waren zeer nuttig voor de bagage die je kweekt naar de doelstelling die we wilden halen. Ja. Nou, daarna krijg je in maart de wedstrijden Canada tegen Argentinië. Nou ja, dit zijn 2 wedstrijden tegen toptegenstanders die je kunt verliezen. Ja. Tegen de wereldkampioen Argentinië en tegen de Canada. En ik denk dat wij in die 2 wedstrijden, zeker Canada thuis,
We hebben heel vroeg met 10 man kwamen te staan. Een prima wedstrijd gespeeld hebben. Ook alle lof daarvoor gekregen hebben. En verloren hebben door persoonlijke fouten. Nou, en als je praat naar de wedstrijd van Argentinië. Daar heb ik eigenlijk nog nooit zoveel wereldwijze lof gehad over de speelwijze waar we hebben gespeeld. Om het feit, de hele wereld kijkt naar zo'n wedstrijd. En de eerste 20, 25 minuten hebben we denk ik heel behoorlijk gedaan. En dat je daar tegen verliest, dan denk ik dat dat absoluut geen meetpunt is. Nee. En als je mij vraagt over zijn kids, daar ben ik eens. Daar is iedereen teleurgesteld over. Die wedstrijd moet je gewoon normaal gesproken winnen. Ja. En dat is niet gebeurd. Maar dat is niet het moment in dit stadium, dit vroege stadium, met wat we met elkaar hebben afgesproken en waar we naartoe willen, om daar dit te hanteren om mij eruit te zetten. En daar is ook totaal helemaal niet over gesproken. Zoals te horen is aan zijn stem is Vicentini emotioneel over het vertrek. Hij had het niet zien aankomen en hij vindt het jammer voor het Curaçaose voetbal. Het is slecht voor iedereen, denk ik. En dat proef ik ook uit alles en uit alle reacties van binnen- en buitenland en overal. En het gaat om Curaçao en dat doe ik met heel mijn hart en heel mijn ziel. En daarom dat raakt het mij natuurlijk enorm. Maar je zet je eigenlijk altijd vol overgave in. En kijk, en het is betreurenswaardig dat je op zo'n manier weer afscheid met elkaar krijgt. Zonder dat hierover gesproken wordt. Zonder dat de voorzitter mij belt. Zonder dat bestuursleden mij belt. Zonder dat ik evaluatiegesprek heb gehad om hierover te praten. Als een probleem was geweest of dat zij teleurgesteld waren. Nou, dan kun je praten over hoe gaan we dat oplossen. In mijn evaluatie heb ik ook heel veel actiepunten aangegeven. Voor de toekomst die we gaan gebruiken en waar je over kon praten. Maar dat is allemaal niet gebeurd en dat is wel heel triest. Dit was het belangrijkste nieuws van vandaag. Ik bedank u weer voor het kijken. Als u ons op Facebook volgt, volg ons. Druk op de knop. En als u ons op YouTube volgt, ik moet het wel goed zeggen, abonneer u dan op ons. Dit was Access Journaal. Ik ben er morgen weer. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.